Nou, in eerste instantie dacht ik een trouwerij op een landgoed ergens achter Zwolle. Nou, ik denk ja, het zal wel. Nou, Diederik en haar, die waren ceremoniemeester en we kregen allemaal al mails waar we aan moesten voldoen. Ik denk, het lijkt wel, het wordt geen trouwerij, maar het is meer een diplomatenfeest, dacht ik. Maar goed, laat wezen, het is je dochter, allemaal goed. Je wil het gewoon het beste voor je dochter, maar ook voor Vincent natuurlijk. Maar nou kom ik hier vanochtend met mijn zoon. Het weer is goed, de accommodatie kan niet beter. Nou, het was gewoon top.